Nou naar links. Naar links. Kijk het op. Ja, kijk eens. Zo zet de commissaris van de koningin Jorritsma van de midje de Zeldenrust in werking. Nevens Jorritsma binnen er in Friesland nog een soort monumentale gebouwen die het opknapt worden moeten. En daar reserveert de provincie haast 1 miljoen euro voor. Elk monument kan van 1 september al 34.000 euro uit die pot krijgen. Er is een voorwaarde dat het moet een rijkssubsidie moet eraan bij betrokken zijn of een andere subsidie. Het is nooit alleen maar de subsidie vanuit de provincie. Wij richten ons met name toch op een deel van de kerken, want bij onze kerken is echt een enorme achterstand en de bedragen die daarvoor nodig zijn ook veel groter. Molens gaat het is over het algemeenheid wel redelijk. De provincie stiepen ook de restauratie van de Zeldenrust, een graanmolen uit 1862. De opknapbeurt worden hasten hier en kostte dik 3 ton. De moren waard op een nij voegen en de kamer naar je kap op. De stelling wie net meer vertrouwd en moest vervangen worden. De balie, dat is dat hek wat hier omheen zit, die is hoger geworden, veiliger allemaal. Dus je moet niet vergeten dat wij veel mensen op bezoek krijgen. En dit neemt natuurlijk ook wel een beetje de vrees weg om op de stelling te lopen. Plus voor ons is het ook een beter gevoel dat het allemaal wat veiliger is. De laatste moeder had rond de jaren 60 zijn ballen verzinnen bij de Zeldenrust. Maar dat wie net makkelijk, vertelt zijn zoon. Wie in de regentijd. Wie alles wie in opkomst, wie niks. Toen kwam die nieuwe economie, die grote fabrieken, molfabrieken. Dus hij deed met een hinderen wijn en de grote fabrieken kwamen later met van die containerauto's bij de boeren. Ja, daar koos hij het net op. En toen is hij er echt mee ophouden? Hier in de 60 is het er mee ophouden. Dat kon niet langer. Wie naam van de eten in de huis. Dus hier hoe je een gezin onderhouden en dat weet er net meer. De Zeldenrust loekt juurt daar een soort toeristen, want de moenen levert prachtige plaatsjes op. Zimmerdijs en winterdijs.